belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Curaçao zit vanaf vandaag in een time-out. Die geldt voor een periode van 10 dagen en is bedoeld om een verdere stijging van het aantal coronabesmettingen tegen te gaan. De time-out komt met een reeks maatregelen, waaronder een avondklok die geldt vanaf 10 uur 's nachts. Dat betekent dat vanaf vandaag alle gelegenheden om 9 uur 's avonds dicht moeten. Verder zijn alle geplande activiteiten op Curaçao voor de komende 10 dagen afgelast, is gezamenlijk sporten verboden en raadt de regering het af om in de komende 10 dagen bruiloften of doopfeesten door te laten gaan. Volgens PISAS is de druk op het CMC-ziekenhuis de laatste tijd flink toegenomen. Door de time-out moet het aantal coronapatiënten in het ziekenhuis afnemen, aldus de minister-president. Als gevolg van de time-out gaan ook de lessen niet door op 10 januari. De lessen gaan nu door op 17 januari. Dat heeft minister van Onderwijs Sitré van Heijdorn bekendgemaakt. Om te voorkomen dat leerlingen te veel achterstand oplopen, vervalt de carnavalsvakantie. Dus dan gaan de lessen gewoon door. En maandag 17 januari kunnen, als alles goed gaat, de leerlingen gewoon weer naar school. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra seu centro de cliente está claro para servir na momento que você combina a bo. De werkzaamheden bij de raffinaderij liggen al enige tijd stil, maar toch heeft Refineria di Curaçao er voor dit jaar voor gekozen meer geld uit te geven voor onderhoudswerkzaamheden door aannemers. Het gaat voor 2022 om een bedrag van 12,8 miljoen gulden. In 2021 werd 11,5 miljoen gulden uitgekeerd. Het Openbaar Ministerie heeft gisteren in hoger beroep 30 jaar straf geëist tegen Cheryl D. Dat gebeurde in een zaak in hoger beroep. D. was eerder veroordeeld tot 20 jaar gevangenisstraf wegens de moord op 11 september 2020 op Sonny Lacroix bij een snack. Het is de tweede moord die D. heeft gepleegd. Eerder kreeg hij al 16 jaar voor een moord die hij had gepleegd in 2004. Volgens het Openbaar Ministerie moet iemand die 2 van dergelijke moorden pleegt minstens 30 jaar achter tralies. Het aantal coronabesmettingen op Curaçao neemt flink toe. Gisteren kwamen er 1243 nieuwe positieve gevallen bij. Dat maakt dat het totaal aantal coronabesmettingen op Curaçao nu boven de 4300 is. Er liggen 27 mensen in het ziekenhuis, 7 daarvan liggen op de intensive care. Gisteren zijn er 2 mensen overleden die in het ziekenhuis lagen met corona.
Het zag er ludiek uit, maar het heeft een serieuze ondertoon. Buschauffeurs zaten gisteren op straat op wc-potten. Daarmee willen ze aangeven dat ook zij recht hebben op schone toiletten. Ze willen dat in Otrobanda er openbare toiletten voor de buschauffeurs komen die de leden zelf willen schoonmaken. Maar de overheid heeft tot nu toe niet gereageerd, zegt vakbond STO. Minister-president van Sint Maarten, Sylveria Jacobs, kijkt uit naar het eerste contact met de nieuwe staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties, Alexandra van Huffelen. Volgens Jacobs is er sprake van een nieuwe wind in het Koninkrijk en dat is goed. Zoals bekend botsten Sylveria Jacobs en de huidige demissionaire staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties Raymond Knops veelvuldig in de afgelopen 4 jaar. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.